straks proberen de spinraak, proberen alles uit te testen. Maar we maken super lekker snel. Ja, was heel leuk. Zouden ze er zin in hebben? Nou, ik heb in een trapeze en ik ging sturen terwijl ik ook in de trapeze ging. Dat was super gaaf. Ja, gewoon niet heel fit, maar alsnog ging het heel snel.